Het zijn de Olympische Spelen van de blaasmuziek. Het 4-jarige Wereldmuziekconcours in Kerkrade. In 1951 werd het voor het eerst gehouden. Maar de laatste jaren draait het niet lekker bij het WMC. Muzikaal gezien worden er nog altijd topprestaties geleverd. Maar financieel eerder het tegendeel. Er zijn grote tekorten. En nadat er eerder in de gemeenteraad van Kerkrade en bij de provincie al grote twijfels rezen over het WMC, haakt nu een van de grootste subsidiënten af. 1 miljoen euro subsidie had het WMC gevraagd, maar de reactie van het Fonds Cultuurparticipatie is vernietigend. Weinig vernieuwing of ontwikkeling, zo luidt het oordeel. En de begroting geeft weinig inzicht. Er is onvoldoende vertrouwen. Het fonds mist een gedegen uitwerking van de plannen. Het is vooral een opsomming die nauwelijks kwalitatief is onderbouwd. Eindoordeel: geen subsidie. In de studio Wouter Nelissen. Wouter, welkom. Dat zijn grote woorden. Ja, het Fonds voor Cultuurparticipatie laat echt geen spaanheel van deze subsidieaanvraag. En het gaat om veel geld, hè? 1 miljoen euro. Ja, wat betekent dit nou? Nou, eigenlijk dat je het WMC in zijn huidige vorm bijna niet opnieuw zo kunt organiseren. Want het is echt een flinke hap uit de begroting. Als je 1 miljoen euro mist, dan moet dat geld ergens anders vandaan komen. Maar de provincie en de gemeente hebben eerder al hun twijfels geuit over het WMC. Niet alleen over de organisatie, maar ook over de financiële gezondheid van het festival. Dus het lijkt bijna uitgesloten dat je het WMC op een traditionele manier, zoals dat gewend zijn, in 2026 kunt organiseren. Ja, zonder twijfel dus een hele grote klap voor het WMC. Heeft de organisatie al gereageerd? Ja, die hebben zojuist per app een kort berichtje gestuurd. Ze zijn negatief verrast door het besluit en gaan eerst intern analyseren en overleggen. En volgende week wordt er uitgebreider gereageerd. Ja, en meer subsidienieuws vandaag. Want ook de Raad voor Cultuur maakte vandaag haar advies bekend. Oftewel, welke Limburgse culturele instellingen krijgen de komende 4 jaar geld uit Den Haag? Wouter, wat staat er in dat advies? Ja, een heel ander verhaal dan bij het WMC. De Raad voor Cultuur is erg positief over Limburg en de culturele instellingen. Veel lovende woorden. Blijkt ook uit het feit dat het aantal instellingen dat in die BIS, de culturele basisinfrastructuur, zit, wordt uitgebreid van 9 nu in Limburg naar 10. Veel aanvragen zijn gehonoreerd door de Raad voor Cultuur. Opera Zuid, die wil ik er wel even bij pakken, die springt er wel uit. Gezelschap dat het erg moeilijk heeft de laatste jaren. Het water staat daar aan de lippen. Er moet iets gebeuren. Dat is Rob of Ronde eigenlijk. Rob of Ronde, inderdaad. Ze kunnen niet blijven doen wat ze nu doen met de hoeveelheid geld die ze nu hebben. Moet meer geld bijkomen. Hadden ze ook gevraagd aan de Raad voor Cultuur. De Raad voor Cultuur heeft vandaag gezegd: jullie zijn een uitstekend gezelschap, doen ontzettend goede dingen. Alleen, we hebben niet meer geld. Maar we gaan de komende maanden wel met jullie meezoeken of we dat geld ergens anders vandaan kunnen halen. Dus ook daar zijn ze voorzichtig positief. Ja, en toch ook teleurstelling. Ja, zware teleurstelling bij één gezelschap, Toneelgroep Maastricht. Die wilde graag groeien van middelgroot gezelschap naar groot gezelschap. Dat maakt erg veel uit, subsidietechnisch gezien. Je krijgt dan 1 miljoen euro subsidie meer. En dat betekent dat je gewoon veel meer kunt doen. Nou doet Toneelgroep Maastricht al ontzettend veel. Eigenlijk acteerden ze al op het niveau van een groot gezelschap de afgelopen jaren. Raad voor Cultuur heeft dat ook beaamd. Zegt, nou, jullie doen dat inderdaad en jullie doen dat hartstikke goed. Maar toch gaan we jullie niet bevorderen naar groot gezelschap. En dat scheelt dus 1 miljoen euro aan subsidie. En dat is rauw op het dak gevallen bij Toneelgroep Maastricht. Ja, wij zijn teleurgesteld omdat Toneelgroep Maastricht in de afgelopen jaren ontzettend is gegroeid. Hè? Van 20.000 bezoekers naar meer dan 100.000 bezoekers per jaar. En 4 jaar geleden hebben wij geprobeerd om bij de Raad van Cultuur te gehonoreerd te worden als groot gezelschap. En toen zei de Raad van Cultuur: het is misschien nog te vroeg voor Toneelgroep Maastricht, maar verduurzaam je succes. En nu we opnieuw een aanvraag hebben gedaan om van middelgroot naar groot te groeien, is de kritiek van de Raad voor Cultuur eigenlijk: ja, het is jullie eigen keuze om iets boven je kunnen te presteren. Dus daar trekken wij ons niks van aan. En dat voelt een klein beetje als een belediging, omdat we heel hard hebben gewerkt om dat advies op te volgen en nu de deksel op de neus krijgen en alsnog een middelgroot gezelschap blijven. Met musicals als Dagboek van een herdershond of deze Zondag in het Zuiden tilde Toneelgroep Maastricht dus een beetje boven zijn gewicht. De frustratie voor Sluismans zit vooral in het feit dat stilstand deze dagen eigenlijk achteruitgang is. Dus het gelijk blijven van geld betekent in deze tijd achteruitgang van geld. En willen wij voor de toekomst dezelfde werking kunnen blijven houden die we in het verleden hadden, ja, dan is het gelijk blijven van het subsidiebedrag voor ons geen optie, omdat we dan gaan imploderen. En dat willen we niet, omdat er zoveel potentie zit in deze regio. Nog veel meer misschien wel dan we de afgelopen jaren hebben kunnen aanboren.
Ja, het advies ligt er dus. Kan er nog iets aan veranderd worden? Ja, het is een advies, dus als je dit wil veranderen, zul je de komende maanden heel veel moeten praten met heel veel mensen en kijken of je ergens nog wat geld kunt loskrijgen of mensen van mening kunt doen veranderen. Dankjewel, Wouter. En de uiteindelijke beslissingen over de verdeling van de landelijke subsidiepot, die worden genomen op het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. En met Prinsjesdag worden die bekendgemaakt.